Sally en Blomke. Hey Sally. Hey Blomke. Kom maar Sally. I just rode Sally. Kom maar. Is clear, hey. Oh, she thinks it's very, very, very scary here. I don't know why. There's nothing going on. White in her eyes. Kom. No. Nee, dus helemaal niks. Oké. Ja. Oh. Maar wij willen is verpetering. Ja. Met die handen. Joeke en Joep stelen de show. Joepie. Reintje is verdoofd. Oh. En we gaan haar hoef checken. Haar been. Kijken we naar het been en we denken oké, zo gaat de kogel ongeveer zijn. Ja. En dan gaan we die zo op de grond. Ja. Klaar? 1, 2, 3. Dan gaan we hetzelfde doen van voor naar achter. Dus die plaat mag inderdaad ja en echt op het onder in een hoekje. Ja, top. Dan zien we zoveel mogelijk in één foto. 1, 2, 3. Ja, dus weg. Juist. Ook weer zoals... Ja, zo. Dus wat we kunnen zien is dat die sesambeentjes nog één geheel zijn. Heel klein beetje achterover, maar ook een heel klein beetje achterover dan dat kogelgewricht.
valt mee geen fragmentjes, dus dat is ook goed. En waarom is dit klei alweer? Dit is omdat anders lijkt het alsof dat ze fractuur gaan hebben van haar straalbeen. Oh. Omdat de straalgroeve lucht bevat en vuil. Ja. En hiermee doe je de lucht weg, waardoor het lijkt dat de zool helemaal is opgevuld. Ja. Dus ja. Ja. Ik zal eerst van buiten naar binnen schieten. Okay, Ja, en dan zit de plaat hier. Ja, voilà. Super. Op foto, momenteel, zien we niet echt iets dat we kunnen zeggen van dit is de reden waarom dat ze zo kreupel heeft gelopen. Nee. Dus dan gaan we scannen. Oké. En door. Anders was het een lelijke clip. Nu beginnen starten. Oké. Oppervlakkige buiger, diepe buiger, check ligament, tussenpees. Dit is het pijpbeen, dus dit is de achterkant van het pijpbeen. Oké? Het verdwijnt in de zwarte mist van eruit. Nu komt hier. Oh, kom op. Kom op, geef ons een mooi beeld. Ja, dus dat zijn de vezels. Maar in het algemeen, daar ziet die tak er goed uit. Hè? Want die kan soms zwart zien, omdat die vezels kapot zijn. Nou, we gaan de uitdaging aan en we gaan proberen in die kootholte iets aan beeld te krijgen. Kijken. Oeh, hallo. Je ziet die wind. Oh, er zit een mooie huidplooi. Oeh, er is een pees. Zichtbaar. Dus we nog net de oppervlakte erbij zien. Dus dit is oppervlakkige buiger, diepe buiger en dit is het bandje van het sesamsbeen. Ja. Die heeft heel veel. Dus dat. Normaal gezien zou je mooi van boven tot onder kunnen volgen en we zien net het middensteel van. Stilstaan, ja. We kunnen het proberen. Kijk maar hier. Ja. We gaan proberen. Oké, nu. We gaan horizontaal de plaat houden. Dus niet echt zo. Ja. Echt tegen hem leunen en dit is het midden. Zo eens zien, hè. Oké, doen we nog een keer. Ben je er klaar voor? Ja, ik denk dat hij zo goed is. En je ziet dat hij van daar naar daar, normaal gezien zou die hier moeten stoppen, die van hem gaat door naar beneden. Zie je? Oké. 2, 1, 2, 3. Oh, de plaats is zo hoog. Is oké. Ah, daar zie je het ook, hè. Deze, die is ook gediagnosticeerd op de kliniek zelf. Ja. Die is ook afvergroot. Ja. En dat zwarte is dus... Dus dit is normaal. Oké. Zie je dat? Dit is normaal, dit is abnormaal. Zie je het verschil? Ja. Dat zwarte ruimte hier, dat is waar dat de zenuwen uitkomen. Ja. Dus dan zie je dat hij daar niet En zoveel daar is plaats dus heeft. geen ruimte voor de zenuwen. Nee. Als ik iets moet zeggen, misschien, maar ja, de kwaliteit is natuurlijk ook anders dan op de kliniek. Maar ja, net iets erger dan een jaar geleden. Weet je. Ja? Want hij loopt wel een stuk beter. Wat zie je hem?
Hey Reintje. And she's a bit lame for 4 weeks now. And the first week I thought I'm going to watch it and how it goes. And the vet came then and she said you have to give that medicine too, that one. So I did. En de tweede weekend nadat ik haar die medicijn joen, wie het eigenlijk nog net goed. En nou eigenlijk nog steeds net. Dus daarom heb ik de veearts komen letten en die had nou foto's maken. En een echo maken. En eigenlijk kan ze niks vinden. Dus ik ga haar nou weer op dat spul zetten en ik jou haar weer de tiert. En hopelijk wordt het dan beter. Dus, next problem. Sally en Blomke. Hey. En Yveske. Because the vet was here to make x-rays. Mathilde said, maybe you can x-ray Risey again. So we made x-rays of his neck. And it was not good. Not better than last year. So, I don't know what to say. Hallo? Hey. Hey, Yveske. Hallo? Risey. Sally en Reintje. Hey. I have some pellets in my jacket. And Yveske wants them. And Risey wants them. So, no. Not today. Coralle. And over there is Bouke. Handyman Bouke. Whoa. Hey, Yveske. Hey. Yveske followed me. Don't you want to go to the others? Hey, come. Hey, Yveske.
Look at that. Coralle. Risey en Boukje. Oh. Hello, I'm filming, okay? Lomke, Belle, and Coralle. But that's so sweet. Oh. While filming. Hello? There they are again. Hey Bella. Hi. Hello. Risey. I wonder what Coralle is doing. Hey Boukje. Hello. What is he doing? Huh? What? Normally Coralle is always angry. Okay. Hey Blomke, Bella en Boukje. Well, I didn't expect this. Boukje. Aw. This is great. While filming. Come on. Yeah, that's what I thought. Coralle is in heat. And that's why she is so sweet to Risey. Because Risey... hello? Why are you... Why? But hey, Risey is a kind of stallion. So, Coralle is in love. Oh, horses are so strange. And Bella don't understand. What is this? And Risey don't understand it. Normally she's chasing away Risey, and now Coralle is in love. Oh. But it's getting dark, so I'm going inside and I'm going to edit again, like every evening for 3-4 hours, I think. Yes, I like it more than watching TV. Bella.
Yeah, I smell it too. It's a strange smell. Yeah. But this stallion isn't interested, Coralle. And that's because Risey is a gelding. So it doesn't work anymore. Oh. Well, please behave tonight. See you tomorrow.